Tijdens de vierde, tevens laatste dag van de Suriname Energie, Olie en Gasbijeenkomst is er ook aandacht besteed aan jongeren en jonge ondernemers tijdens de Youth Entrepreneur and Innovation Fair. Minister Reshma Kuldeep Singh van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie zei tegen de jongeren dat vanuit het directoraat ondernemerschap er actief wordt bijgedragen aan het stimuleren van het ondernemersklimaat van het land. Zeker voor jongeren die het ondernemerschap wensen in te gaan. Ik heb dat al eerder aangegeven, hoe belangrijk het is voor Suriname dat wij denken aan ondernemerschap. Door projecten zoals SURS project, waarbij de jongeren met innovatieve business ideeën zoals moderne dronesystemen, IT-platformen, paddenstoelen teeltkassen, recruitmentconcepten en nog vele andere in aanmerking zijn gekomen voor een matching grant om het proces van omzetverhoging tot succes te leiden. Het KMO-fonds dat een bijzondere bijdrage levert aan jongeren met een start-up waarbij zij ook de nodige begeleiding krijgen in het opstellen van een businessplan en andere documenten voor toegang tot goedkoop leenkapitaal van slechts 5%. Een huishouden. Wees u niet bang om die stap te maken. Het ministerie van Economische Zaken staat achter u om u te ondersteunen, te begeleiden, te coachen. De bewindsvrouwen geeft aan dat jongeren de mogelijkheden krijgen om trainingen te volgen vanuit het ministerie. De minister is ervan overtuigd dat als er initiatieven worden genomen, het van cruciaal belang is dat het ondersteunen en stimuleren van vooral de jongeren en innovatieve ondernemers beter tot uiting komt. Het zal niet alleen het bewustzijn vergroten over de toepassing van kennis, maar ook bijdragen aan onze langtermijn economische ontwikkeling met rurale ontwikkeling, vrouwelijke ondernemers en vooral jong ondernemerschap als prioriteitsgebieden. En zeker als we denken aan local content. Een ander belangrijk aspect is het versterken van onze lokale onderzoekscapaciteit. Hoewel we nog steeds externe kennis zullen blijven benutten, is het van onschatbare waarde om te investeren in lokale toegepaste onderzoekscapaciteit. Dit zal niet alleen bijdragen aan een beter begrip van onze unieke beleids- en wetenschappelijke vraagstukken, maar ook aan de verbetering van ons hoger onderwijs, waar u deel van bent. Geachte aanwezigen, laten we samenwerken, public en private sector. Ik zit de voorzitter van VSB hier, mevrouw Bisamber. De jongeren zijn ook voorbereid op de verschillende mogelijkheden en uitdagingen mochten zij in de energie, olie- en gasindustrie willen stappen. De middag is afgesloten met een carrièrebeurs.